Aha, cambiamo, sì, va bene. Lotse met haar weer op schoot zit te kijken naar de boot en de Sint op de TV. TV. En de koning Ze is even aan het oefenen. Ga ze even oefenen. Voi dovete dire, lei mi deve dire, deve correggermi. Mamma deve leggere, sì, perché Irina non si capisce niente. Vero? Non si capisce niente. Dai, mamma. And you? And you? Mama leest zo voor. And you? Mag ik Irina nog even voorlezen? And you? No, non si capisce. Mama. Ecco qua. Lieslot vindt het prettig en de koning roept. Yes? Roept. Reusachtig. Yes? Wat? Reusachtig. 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 Ik zet mijn schoen klaar, keurig, netjes naast elkaar. Very good. Weet je dat ze goed kan